Hele mooie klassieke witte wijn. Om lekker de avond mee te starten. Of de hele avond lekker door te drinken bij een mooi menu. Ja, Sancerre. Sancerre is een van de meest klassieke wijnen eigenlijk van Frankrijk. En Sancerre is een dorpje in de Loire. Wat hoog gelegen, vlakbij de stad Orléans. En Sancerre staat vooral bekend om zijn mooie wijnen die gemaakt worden van de Sauvignon Blanc. Nou worden ook wel alle witte wijnen in het dorpje gemaakt van de Sauvignon Blanc. Maar ze maken ook rode. En die hebben we vandaag niet. Maar juist lekker de Sauvignon Blanc. En daar zijn ze wereldberoemd mee geworden. Om namelijk hun Sauvignon Blanc wat anders is dan die van de rest. Alleen al anders dan de rest van de Loire. Maar ook anders dan de rest van de wereld. En dat komt namelijk doordat ze een vrij unieke bodemsamenstelling hebben. Het klimaat is wat anders. Veel gesteente. En daardoor dus ook gewoon wat meer mineraliteit. En een heel ander effect eigenlijk. En de Sauvignon Blanc wordt die altijd wat zachter van smaak. Maar behoudt wel zijn mooie frisheid. Een beetje een kruidig toetsje, een beetje buxus, een beetje wat mineralen met zich mee. Het zijn allemaal wel eigenschappen waardoor hij juist heel erg mooi gastronomisch is. Nou is deze wijn gemaakt door de Domaine Lacroix Saint-Laurent van de familie Sirot. En de familie Sirot is een relatief klein wijnbedrijf. En ze werken ook volledig duurzaam, biologisch, terrafitisch gecertificeerd. En ja, dat houdt in dat ze nog een paar stappen verder gaan dan alleen biologisch, maar ook rekening houden met de biodiversiteit. En ook juist zorgen voor ja, de goede toekomst. Dus ook goed zorgen voor hun werknemers. En ook goed zorgen voor hun buren. Dat hoort eigenlijk allemaal bij dat certificaat in. Nou ja, daar staan ze graag voor. Omdat namelijk ja, een ontzettend leuke, lieve familie is. Die, ook al zijn ze hartstikke druk. Maar als je er langs gaat, altijd even tijd voor je maken. Altijd wat graag wil laten proeven. Absoluut aanraden om een keertje te doen. Ja, ik hoop dat jullie er in ieder geval vanavond net zo lekker van genieten. Als dat ik te doen. Alsjeblieft. Proost.